De griffel die het plak maken van de balpennen. Het schoolboek dat omwisselen wordt voor een tabletcomputer. De digitalisering van het onderwijs is net te keren. Maar in Snits, daar rennen ze voorop. Want daar komt van Takkum Simmerau een van de 10 Steve Jobs scholen van Nederland. Op initiatief van de opiniepeiler Maurice de Hond en verneemt naar de oprichter van Apple. Klaslokalen hebben we eigenlijk niet. We zijn wel achter onze ateliers. Hier op het lesplein. De iPad die staat nu natuurlijk meer centraal. Dus de kinderen gaan wat meer met de apps werken. En het is draadloos, dus je kan er overal mee gaan en staan waar je wilt. De komst van de iPad-squallen maakt het een soort los. Benamen onder ouders van de zoon 20 ben van de Driemaster. Zij binnen pas van een week bijpraten over de plannen van onderwijskoepel Odyssee. Die zocht de vernijende wijze van les aan als een kans om de squallen, die in de opheffingsnorm zit, toch open te houden. Welke ouders binnen liekwoos benauwd dat haar een baan broekt worden als proefknien. Het is onbekend. Het is totaal iets nieuws wat we aan het doen zijn. Maar je ziet wel dat er ook heel veel positieve reacties zijn. Natuurlijk blijven er negatieve reacties. Met die mensen gaan we in gesprek. En gaan we zeggen wat wij er goed aan vinden. En mensen hebben gewoon toch nog steeds een eigen keuze gelukkig om voor deze school te kiezen. De wifi die overal om de kinderen heen is, het werken met de iPad wat nog veel hoger stralingsgehalte heeft dan een mobiele telefoon bijvoorbeeld. En daar maak ik me het meeste zorgen over van hoe beschermen we de kinderen binnen zo'n gebouw. De mem van Max is een van de ouders van Boetensnits die het wel warm rint voor verhoring en modernisering van het onderwijs. Ik uit Lemmer en Drachten komen onmeldings binnen van mensen die haar een baan naar de nieuwe squallen gaan willen. Het onderwijs wordt meer passend, dus je werkt echt op niveau met kinderen. Als je een moestuin kan maken en iets wil planten, dan zoek je even op de iPad van hoe lang heeft dit nou nodig en wat heeft het nodig. En om die combinatie te maken, heb je ook boeken voor, maar wij gebruiken de iPad.